Chobolele goni no so go take me weti saka konjimi. Because ani ni meside wande de daina kondre. Mana upure da doro. Upure da doro dore kukeko dori da digre bere. Upure da doro.
Goedenavond, luisteraars. Goedenavond, Driebergen. Helemaal uit Spanje. Ik wil namens mijn ploeg en al mijn mensen nog de beste wensen voor 2024 wensen. Allereerst maar Sranan, buitenland, want blessie 2024. Laten we kijken wat er gebeurt in een mooi jaar eigenlijk. Men zegt een schrikkeljaar. Maar laten we kijken wat er komt en wat er gaat. In elk geval, Ayari, voor velen nog bigibong. Ja, trouwens nog halingstreefie. Trouwens las de ouders op een of andere wijze. Trouwens slaapt in. Maar in geval, telek nature ik doe na krachtig na abigimang. Sawe cargado. En allemaal abe egi vast van ekaring. U hoop dat u tam beji. Voor abe wamche libi. Want u allemaal la ja konso. Voor jou bijdragen naar een luku zou kan doen. In een libi. Per we libi. We libi in one sweet kondres Sranan. Misapta kwa los Sranan. Den naar buitenland. Ze willen liever hier zijn. Onder goede omstandigheden. Ik wil nog iedereen bedanken. Die mij een geweldige apps morgen stuurt. En alle mooie berichten. Ook de mensen die mij eigenlijk van informatie en ook begeisteren. Wil ik een many thanks geven. Het is niet makkelijk, mensen. Vooral als je soms fake news brengt. En soms worden die fake news waar. En dan zit je soms in de gevangenis. Soms houden mensen niet meer van jou. Je eigen familie nemen afstand van jou. Want wanneer je ze zegt van je bent haram bezig. Of je bent niet goed bezig. Het is volksgeld. Dan willen ze je ook doodmaken. En dan zetten ze ook mensen om alle soort fake news over jou te zetten. Ik vind het niet erg. Ik zeg het elke dag, ik werk hard. U ziet zelf, ik ben zelfs 6:45 begonnen. Eigenlijk normaal is het 5 uur. Maar ja, je weet hoe het is als je op de farm bent. Wanneer je boer bent. En je wil een bepaalde bijdrage al leveren en al jaren leeft. Is dat niet toch? En je bent al erin. Kan je niet zomaar eruit. Daarom zeg ik. Er wordt niets voor boeren gedaan. Er wordt niets voor pluimveehouders gedaan. Er wordt duidelijk niets gedaan. Ja, men geeft een mooie show. De ministerie van LVV. En je ziet hoe ze omgaan. Wanneer je hun eigenlijk, je moet ze dienen als God. Voordat ze je helpen. Er komen meststoffen. Die gaan alleen naar friends en family. Is hard om het te zeggen, is de waarheid. Er komen machines, maar ga niet naar de juiste boeren. Ga niet naar de juiste personen die echt hard werken, die het echt nodig hebben. Maar die sparen om te gaan kopen. Ik tenminste heb nooit wat gehad van LVV. En je ziet zelf hoe men omgaat met boeren die willen planten. Ik was laatst in die Keri. En als je hoort en luistert naar mensen en stukken krijgt. Je actieschrift af. Regering. Zijn jullie echt voor boeren? Zijn jullie echt voor mensen die iets willen doen zonder corruptie, zonder tjoekoe te vragen, dat we ipsma, unowa ipsma. Jullie pakken mensen hun perceel af, waar mensen generaties lang hebben gewerkt. De mijn roko, mijn familie roko. En weet vroeger, ik weet nog, ik heb zelfs documenten gezien en gekregen. Dan
bestuursopzichter of de bekare meer Maharaja of zo, de districtsvader of de burgervader, districtscommissaris, gaf zo'n verklaring om dus eigenlijk een stukje grond te bemachtigen. En toch zie je heel wat dingen gebeuren. Het was al erg genoeg. En dan zie je, het is mijn taki, dat je mag taka waarheid. Met jouw film kon ook toe voor Masanga. Dat ding is zo viraal gegaan. Maar goed luisteren. Smane arki bouillon. Sma ne arki boom. En dus mama, de man zei kosmi. Wanneer je, if me kom bijvoorbeeld, komt dat in. En me kom beloof jullie volk dat ik Suriname ga redden. Ja, wat zij hebben niet afgemaakt, gaan wij afmaken. Wat ze niet goed hebben gedaan, gaan wij met het volk samenwerken. We gaan iedereen bij betrekken. Om zaken die fout zijn gegaan door regeringen. En dan luister je weer naar een paar grappenmakers. Wat ze bijna weer een andere naam geven. Hoe geweldig ze 75 jaar hebben gedaan. Maar ze hebben ook fouten gemaakt. 75 jaar. En dan hoor je. En dan luister je. Dat hier nou. Ja, ongetak moro bunanga volk. 75 jaar. Verenigde Hunnistaanse Partij. Je moet het volk eigenlijk om vergiffenis vragen. Want je bent goed fout geweest. Met alle jullie eigen doelen. Want dat is een aantal van jullie bij de VHP. Unet doet sangi libisma. Unet doet sangi boru. Unet doet sangi sma sawan konferij. Maar ja. Voor die bellenlekkers. Voor die bellenlekkers die daar zitten. Voor mensen die eigenlijk. De ma ik broka kondre, de ma nyama kondre. De je arkiwan voorzitter voor een politieke partij. Tak ja 3 jaar lang. Ik heb een paar fouten gemaakt. Ja toch? En wij mensen. Ik denk dat jullie zo snel vergeten. En dan komen ze met geld. Pakketten. Er is de ex-minister Jubitana. Etnisch politiek voering. Etnisch politiek denken. Hoe je dat samen taki? Die man is een inheemse ex-minister Jubitana. No mitaki. Metakala dena galibisma. Tak etnisch politiek. En if je look bepaalde politieke leiders. En dan staan dit op social media. Want de president taki. We moeten ook de social media in band brengen. Want de social media dit, de social media dat en de social media. Maar ze vergeten, president, u vergeet dat uw mensen, een aantal van die chaprahas en die blind zijn, die het niet zien. Want zij zijn de hele dag op social media. Om mensen te kopen, te verkopen. Wat jullie niet alleen doen. Dan komt de president en dan moeten de social media, want de social media dit, de social media dat. Gaan jullie ook een werkgroep maken? Gaan jullie weer een werkgroep maken? U hebt weer een werkgroep gemaakt.
An natuur was sabi na nga de begin man sabi dan ome werkgroep je mekik ba. Benzine, als het geen fake news is vanaf morgen weer verhoogd. Kosten op de haven weer verhoogd. We werken een aantal dingen uit. En wat tegen nu? Wie Sranan? Alle de mooie shows aan de mooie juno. De mooie senman ko buy uno. Ineshi, wange bigigi $100. Trawa muskindi, watamana kono. U share op social media? Mo filmi? Mo filmi? Ibida NDP? Mo filmi? Baya gimpa doye? Gimpa doye? Ibida NDP nam bistem abab? Hebben jullie dat ook gezien? Zo gaat men met mensen om. U ai ne oppo eteno. U ai ne oppo ete. U ai ne oppo. Food basket. U ai ne oppo. Corruptie op hoog niveau. U ai ne oppo. Ja, bouwprogramma, dit, huizen bouwen, dat, dit, daar bouwen. U ai ne oppo. Wie Sranan me aksuti de. U ai oppo. Of lek van betaki. 1 jaar, 2 jaar terug, tak, ama is me tot zombie. Zijn jullie werkelijk zombie geworden? Adalai Sakaya? Maar me kan confronteren nu. Fadalai Saka. Sana druk voor buitenland. Zij dat Dalai Saka. Soort beleidadviseur of president-adviseur Sore Tapotu Sadi. Meka kotaka waarheid. Zegt hij de waarheid? Amai taka waarheid na uno? En we ta rustig. Hare Rama, Hare Krishna. Hare Rama, Hare Krishna. Maar wat de hele dag vergadert. Unom skrekit mi pot wam den day. Teshi mi pot alarm. Tap mi page. Maar ze zijn bezig, mensen. Ze zijn op topniveau bezig. En het volk, wie Sranan slaapt nog. Dan mogen je alle dingen op social media gaan zeggen. Jullie mogen gaan springen. Want hij zelf ziet. Dat kan maar klarik ba. Ama klarik ba. Dus lookbo mensen. At deze mipot alarm. Tegen 2 euro manting. Dan mag sabi. Opgepikt. Meegenomen. Doden als je niet oppast. Verzet. Scenario hoor. Met dat fake news. At deze mi poturo mate. Alarm. Helikopter meegenomen. Niemand weet waar. Alleen om één ding. Money. Macht. Want er wordt gesproken in de ochtend. Maar ze vergeten. Ze vergeten. Wat ik jullie zeg. Neem het echt serieus wat ik jullie zeg. Verkiezing uitgesteld. Paranoia. Mensen moeten thuis blijven. Paranoia.
Mira, danga sensasi. Watch for it. Be careful. Ulokbohong. Want die lobbywerk. Ik hoop dat ik ze niet heb verstoord vandaag. Want dat tori lek ik ba. Regering, watch. Waloma sapstanga zij de bezig. You know, de bezig na nga wisra na probleem. You know, de bezig voor los sociale programma's op. You know, de bezig voor sapsijp na gezondheid. You know, de bezig na nga landbouwers. You know, de bezig na nga economie van kondre. Want me kom. En me kon nga bewijs. Ja, de minister, we gaan er nog kans geven. Minister ROGB moet opgesloten worden. En niemand zegt niets. Want we stelen samen. We geven opdrachten direct. Wat gaat zo'n persoon doen? Je tek 5 met tek 10. Je tek 3 met tek 9. En je nog maar doe me niks. Want ik heb alle apps. Ik heb alle mails. Wat mij eigenlijk. Wat ik moet doen. Net hoe e-mails wegstuurt internationaal. Ja, wat moeten wij doen? En je weet het. Je bent ook helemaal niet goed in Nederland, weet je. Dus je begrijpt, wat moeten we doen? Want we moeten rekening houden met Wilders, hè. Dan geeft Wilders een andere pad. Regering, we weten het. En dan ga je naar de andere kant. Ja. Die man van je maakt met contact in Trinidad. Een verhaal wordt daar opgezet. Maar u houdt geen rekening met mensen. U houdt geen rekening met de gevoelens van een aantal zwakkeren in deze samenleving. Alleen om één ding willen we doen. Usha bigi monik batok. Usmera bigi monik batok. Usmer van money nyatok. Met een aantal clans en chamars en chabrahas. Dat is jullie doel. Ik had deze man 2009 gewaarschuwd. De wa hangmat, dan tagging. If you don't do this and this, you on fire. Ik had hem gezegd. Je zou de helft van VAP opsluiten. Hetzelfde de helft heeft met de helft van de NDP Suriname ook kapot gemaakt. Dan komen jullie lullen op Facebook. Je komen uitleggen op Facebook. De helft om de helft. En schrijf het op, mensen. Die scenario gaat gewoon door. Want ze moeten blijven stelen. De helft om de helft. Dan vindt NPS een kruimel. Dan vindt ABOP een kruimel. Maar en ook niet de onderste van NPS, hoor. Een bepaalde top. Bepaalde top van ABOP. Bepaalde top van Partijlohoer. En wij volk, we vechten met elkaar. We schelden elkaar uit. We kosten schrijven. We njauw schrijven. Wat is het dat uw leiderboom? Maar jullie lukken zeep sa. Jullie man bij een auto. Jullie man gaat buitenland. Jullie man buitenland. Jullie man stuka datra. De standaard we gaan met baka. Dat we te oppo. We kost me. We yami. We kost me ma. We kost me pa. Bigi lukken schrijf in een spiegel. If you chimatron datra. No kost me. Me rokotranga ha. Kade u den voertuig me ogos don tapa sturu dape. Mo chara parte go pot dape ya. Da wo luku sa me du. En me konta pa lijst tu ya. En a man se kom e pote dape.
En mijn programma gaat door van mijn keno. Dat mi tegen boven. Mi tegen maar denk maar you. Na een aantal view. Mochara partijen, meneer boven. Me konta pa lijst, no vrede. Maar mo sora volk. Te mi door dape. Me bedank rustig. Me pota ma big doa roko. Want mo luku sa de dole ku Sranan. Dat heb ik ook in mijn bestuur gezegd, sorry. Mitaken toe. Sang. Walo man je old minister. Ik was het al 20 keer. Kade no sabi. Wie Sranan. Ja, chorpartij, hè. Ja, die van je tante. Huh? Die van je tante is chorpartij. En je oom waarop je gestemd hebt. Hé mensen, mo piki ayadisi, mo piki wan tumano. En mo blok wan tuman. De chamara nga de false ID, nga fake account, mo blok uno. U saksel uno. Wat kan u dat mabasa dat van uno? Me opu ai, me kushi, seipsa. Te yuna wa oso ete. Te yuna wa oso ete. Goluku. Nolaks amana DNA. Wayari. Goluku sama abigba. Nolaks tuyari. Goluku sama abigba. Da you eko jopo nanga de manjisi. Weko jopo. Mi ben tegok ba vorig jaar toch? Van met december. Luku de prijs in de winkel die zei sanono. Nono vraagt op een bagatok. Met $1500 en $1800 komt er extra op een container. Vanwege Panama kanaal, vanwege Rode Zee en Zwarte Zee. Ja? Dus nu denk je dat dingen goedkoper gaan worden. Dus dan ga je juist duurder worden. De regering heeft zoveel geld. Zijn we vergeten dat deze president, er zijn zoveel oplossingen. We gaan niet naar IMF als wij zouden zijn. Sranan, als wij zouden zijn, wie Sranan, zouden we nooit naar IMF gaan. Toen we vergong. Kijk wat hij nu zegt. Kijk wat hij nu zegt. We moesten al lang naar de IMF. We moesten al lang pinaren. We moesten al lang deze programma's doorvoeren. Hebben jullie water en licht rekening gecheckt van de man? Huh? Hebben jullie water en licht rekening gecheckt? Hebben jullie internet rekening gecheckt? Hebben jullie telefoon rekening gecheckt van de man? Let jullie wel erop? Ga kijken. Ga jullie zelf kijken. De man melden unumoro. Wij van Sranan hebben alles toe uitgewerkt. Ik heb alle documenten gezet. Dat de man zei, njauw ik ben zei voer. Moet ik jullie ook beloven? Ja, 2025 als Sranan komt, dan gaan we EBS-tarief naar beneden brengen. Moeten wij ook beloven. En als we daar komen, dan gaan we het niet doen. Zeg, je ziet toch, ze beloven toch weer? Ze beloven weer? Ja. Maar oudjesgeld is 2500 geworden, 3000. Maar je betaalt stroom niet 900. Je betaalt water 400. Nou, €8 vrouw. Dat soort money aji, if you pay so furo. Ik ga naar winkri. Te ik ga naar winkri na $1000. Te buy one antasani at ba. Maar die mevrouw is zo blij. Maar toen het had ze tot werkelijk. Verzekering op het op. Vanaf januari. Gelukkig autoverzekering. Mina ben verzekerd, mi vergeten. $5000 butu mi pay. $5000 butu mi pay, mensen. Voor mij go paye etere, sorry. Mi go paye etere.
5000 golu. Maar het gaat goed. Het gaat goed. Maar verzekering op. Ja, ik had een herstelplan, dit plan. Commissie dit, commissie dat. Commissie grond. Ga kijken wie voorzitter. Ga kijken wat hij in een jaar heeft gekocht. Ga die voorzitter onderzoeken, jullie allemaal. Dan ga je zien. De president zet de voorzitter voor grond. Golukus ma grond eteki. Als het niet op fake news is. Goluku make. Je moest met me. Dan moet je wat aan in die zien. Hier nou. Goluku. Alle de commissievoorzitters. Van alle grondzaken, dit zaken, dat zaken. Goluku sa de rij. Goluku sa de abi. Dat Yusref Oshi binnen een jaar. Dat nou pas corruptiewet. Nu pas moeten mensen na 3 jaar, Josjera Doko, ministers moeten invullen wat ze hebben, wat dit heeft. En dan gaan ze indienen. En de notaris moet stukken opmaken volgens mij, wat ze hebben. En nu pas, na al die corrupte handelingen, na alle corrupte dingen die worden gezegd. Alle deze zijn mij doen, Goluku. Te you bij een portie fan tot de gewoon in tapi angry. Dan een voorzitter van commissielid. Goluku sama jij in een restaurant een pakket voor 600 golu. Tama de na kabinet. En jij samen bestel na tuduso golu. Dat hij mij potapa bon 5000 golu hebben gegeten. 3000 gaat in een zak. Tere mij go tanken. Goluku amele zo wiki de tanken. Gaan we klaar sturen overal om te onderzoeken? Openbare ministerie, ga je dat alles onderzoeken? Huh? Gaan we dit alles onderzoeken? Heren. Ik weet niet wat er is. Maar wat tegen je wansani. En alle de man zei jump takwa los santa pa mi life toch. Je mag alles voor me wensen. Je mag alles zeggen. Ik ga je één ding zeggen. En schrijf wat ik jullie ga zeggen vandaag. Het wordt niet een makkelijk jaar. Het wordt een jaar. En je moet er goed op letten. Daar gaan wij van wie Sranan de kandidaten al zetten toch. Make de man pot smontron president nou. Make de man pot smontron vicepresident. Smontron minister voor Financiën. Dat de politiek partij moest pot nou. Make de pot den DNA kandidaten. Want meer trouwt aan 51 en zoveel RR en DR. Alleen maar chocolade Mars gaan ze zetten voor jullie. Ze gaan bij je komen om je weer te beloven. Wij hebben gezegd, we zetten 13. Want toch ga je 51 leden of 51 zetels krijgen. Zo nuchter zijn wij ook. We zijn geen Lego partijen. Dan ga je zelf zien. Wanneer dat je ziet, dat is koifito. Hebben jullie één gezien? Is je van een pakje karta staan bij leggen 2 jaar terug uit. Een pakje karta. Is dat weten? Look op je wanskoif go naar spa. Look op small hard spa. Om Luca partij boom. Dan gaan al die ontevreden NPS'ers toch zogenaamd naar spa. Dan gaat spa werken met NPS.
Dan ga je zelf zien. Je gaat zelf zien. Dan ga je zien van de mo seru baka. Ugo baka man. Ga jullie naar spa? Ja toch, amasa go dape voor NPS? U volg luku sa omotaki. Meka convertera volg sa abik basakis ina de 3 jaar disi. Dat am kote ga volg. Anders gaan wij als Sranan het wel zetten voor hem. Want je denkt dat je ineens daar bent en dat je het volk weer voor de gek kan houden. Het gaat niet lukken. Jullie gaan met campagne komen. U gaat zelf zien. Want bij Sranan, je mag je eigen belang hebben. Maar als je geen 90% volksbelang hebt. Inaf kwa taki. Huh? Inaf kwa taki. Misschien maar mij hindert dat fascistisch. Misschien dat mij kost aan man. Maar goed. Mensen uliba maar rustig hebben. Sanfleet, no hati edera. Dadelijk mo leren af. Am commit me aan hem doen aan een fake ID. Am commit me persoonlijk. Abo? Dus mensen. 2024. We hebben nog eigenlijk nog 12, 13 maanden. De show gaat beginnen. U gaat zelf zien wie de shows geeft. Eén is al begonnen. Want ik denk dat iedereen van hem een veiling is. We gaan betalen met $100. We gaan mensen beginnen te veilen. We gaan mensen beginnen te kleineren. De monsor libisma. Dat PBD, POKong. Isabi toch, dat naar de niveau voor de soort leiders die zie. Dat de mannen leren af. Dat naar een libisma ja bent te maken. Ze gaan met pakketten komen. Ze gaan je alle soort dingen beloven weer. Om naar 2030 te gaan. We zijn al hoeveel jaren onafhankelijk? Hoeveel jaren bestaat de VAP? Hoeveel jaren bestaat NPS? Hoeveel jaren bestaat de NDP? Kijk wel. Ga alles op weegschaal zetten. Wat heeft de VAP voor ons volk gedaan? Wat heeft NPS voor het volk gedaan? Wat heeft NDP voor het volk gedaan? Met ook zijn partners. Goluku. Schrijf dit aan. Dat is don't denken. Sma vernietig akonderen. Maar je moet ook kijken. En dat is belangrijk. Naar de mensen die partij A, partij B, partij C gaan. Die constant zitten te springen om één ding. Kapitaal, stelen, vernietigen, arme volk voor de gek houden. In partijen te komen. Om in partijen te komen om jullie arm te houden. 2024. If uno wiki. Dan uno wiki nooit moro. Nooit moro une wiki. Dan baka 20 jaar. Dan no demora toe. Dan kan er een nieuw volk ook komen. Dat ook begrijpt. Sami takja altijd. Boevoerma sa ne begrijpt sa met taki. Ugos don't denki. Te kwa gras watra. De luku. Go luku. If you want discussie, do op een discussie na ngami. Then try me. No class stop me ver. Go live. Dan me go na ngay live. Met dagwa tuma uit se ik klets. Go live. Like biggie man. Ka chinengare chobe chocolade martam tapu. Era? O mina wa tranga ro ko man. Mero ko tranga.
Umus lukuboom. Ik heb nooit gezegd dat er niet mensen in partijen zijn die eigenlijk een Sranan bijdrage willen leveren. Een legacy willen achterlaten een keer. We hebben mensen nodig. We hebben technocraten nodig. We hebben geen mensen nodig die voeren bangi. Hij verdient 10 maal maar een president voor Paraguay. Dan mij vernietigen akonderen. 2025 wisranangsma. If na datuan baka, tak herde dame ik kom ik show in het buitenland. Daarop kwam ik ook een keer. Dat Yusref Oshi zei sa. Yusref Oshi op sa. Mensen van mij beloof uno, ik ga vaker live komen. Maar met stukken programma nu. Want we gaan naar de verkiezingen toe. Blijf voor jullie Sranan page ook volgen. Heel belangrijk. We moeten ook kijken. Vanaf volgende maand praat ik met een heel wat mensen. Die eigenlijk wij als Sranan zien. Van 3 kandidaten als president. 3 kandidaten voor vicepresident. Onze minister van Financiën. Hoe zien jullie dat? En ik verwacht van mijn Sranan mensen zonder uit te schelden. Zonder uit te schelden. Om mij feedback te geven. Als je meneer E niet wil als president. En dat moet niet 1 persoon zijn. Weet je. En dan zeggen we van, weet je wat. Dan wordt hij niet de president. Maar weet, dat is de volgende president. Maar we moeten wel nu weten. Toch? Dat we niet een narcist willen hebben. We willen een volkspresident hebben. We willen een volkspresident hebben. Zonder een racistische denken. We willen een volkspresident hebben. Wanneer hij daar gekozen is. Niet voor zijn politieke partij. En voor zijn familie en vrienden. Want daarom vindt mijn familie ook niet leuk. We willen mensen hebben. Die een hart hebben. Om een keer na 75 jaar. Hoe men schreeuwt, zo geweldig heeft gedaan. Na 40 jaar. Na zoveel jaren onafhankelijkheid. Dat we een keer samen moeten nadenken. Nu is die kiesregeling daar. Laten wij allemaal goed nadenken. We hebben 11 tot 13 maanden. Maar laten we niet op de 13e maand gaan nadenken. Want die gasten gaan zogenaamd met zoveel sociaal programma komen. Maar geloof me, is alleen maar fake. En als jullie als volk, wie is er dan aan zeggen? Nankusing, je weer je takwalo chocolade mars. Jongen, moppen van Facebook, make them een foro. Dat zal blijken 2025. Dat moet ik wel. Maar dan moet ik over kippen. Moet ik over groente. Moet ik over vijf prani. Dan ben ik gewoon tracé. Want dat uno begrijpt. Want boomvoeren heeft begrijpt. Dat if je nou onderneemt. If je nou produceert. Want die alasano fadong. Is leuk. 6 miljoen, 7 miljoen dollar wordt er aan groente geïmporteerd. 1,2 miljoen aan check nuggets. Zij kan met ja. Kippenburger bijna 9 ton tot 1 miljoen dollar importeerd. En we hebben onze teens en onze vingers. Maar niet de kans kunnen krijgen. Een worstman zijn met een sweet worst voor potet op een internationaal markt.
Omdat je een ministerie hebt die geen moord doet. Dan moet je maar verder met hun gaan. Want als buitenland dit wil gebruiken van mij, dan ga ik het allemaal verkopen voor hun en ik geniet. Jullie hebben het zelf gezien. Je hebt het goed gezegd. Malo, goed gezegd. En die zijn de grootste financierders. Want ze moeten blijven rapporteren. Ik ben blij dat u het begrepen, Mario. Ik heb het goed begrepen. En ik kon live aan mijn boy. Mensen, vanaf volgend maand, dan is het al zover dat we live mogen mensen met me deelnemen. En geen fake accounts. Je gaat me appen. Dan mag je maar live in de studio komen. Maar als jullie dat willen, ja toch? En als jullie mais willen importeren, dan moeten jullie niet klagen om te betalen. Want die regering leert ons zo. Heb je ooit een regering gehoord die zegt van, ja, we gaan produceren. Er was één, ja. Die schreeuwde van voedselschuur. Maar Mario toch heeft geschreven toch? Diezelfde mensen, Mario, zijn daar ook geweest, ik nog toch? Yo, Kiruno. Want op Tatja kom, we moeten blijven importeren, want dat is makkelijk. Maar ze vergeten dat ze al die dollars meenemen. Toevallig, share mijn video. Je gaat zien de bewijzen die gaan komen komend jaar. Ik ga jullie bewijzen wat benzine kost in het echt. En waar gelden worden overgemaakt. Ik ga jullie wijzen wie die goudrovers zijn. Er wordt al hoeveel jaren goud weggehaald. We hebben bauxiet gehad. Hebben jullie iedereen die nu 25, 30, 40, hebben jullie iets gezien van bauxiet in het land? Zijn jullie vergeten dat er inschreeuwde op een podium, we gaan Dubai worden? Hoeveel jaren exporteren we goud? Wanneer gelden worden overgemaakt van staatsbedrijven in New York, in de Cayman Island. Luister goed wat ik heb gezegd. Fake news. Wanneer staatsgelden exportgelden, wanneer bedrijven, die staatsbedrijven, exporteren, Sjaan, ik kom nog. Maar je weet, ik heb bewijzen nodig. Sjaan, de rustig. Ik ben helemaal eens met u wat hij daar zegt. Ja, wanneer staatsbedrijven in het buitenland storten exportgelden van onze grondstoffen, dan is er een zogenaamd bedrijf ertussen die naar Suriname 60% weer stort. Arki boodschap dan fake news. En ik ga Sjaan zeggen, er wordt belasting door diezelfde meneer 10 SRD hoor. Maar hij betaalt belasting. Wanneer het goud aankomt in Dubai of in Hongkong, is onze goud de beste goud. En dit heb ik van de Chinezen. Wanneer goud wordt geëxporteerd, wat tegono. En hoe kan ik met lul, met disi, met dati. Sma aiwa opo. Sma aitan stroto, so je want stridi. Als je zombie wil blijven, blijf een zombie. Want dan heb jij geen kinderen, je hebt geen familie, je hebt geen families die een dagje wijs moeten worden. Kan die familie nog aan tron datra,
kan die familie wat ta precies zo, like de biggie man. Zij go take de $100 van de vloer. Dan is zo tang. If you want een slaaf, dat is zo tang. Maar moet hij gewoon. Moet hij gewoon. Maar je trouwens, sa je opo. De sende chingwe. De sende osoja. Isa me je vrouw egwe. Isa me verpleegster egwe. Want de ai opo nou toch. Maar de wansa is er bisa tron zombie. En anderen die niet kunnen weggaan, want ze hebben geen andere mogelijkheid. Mi hoop dat u share mi video. U takangas ma opos ma ai. Na 2025. Als jullie de goede keus maken. Op de juiste mensen. Want ik wil niet op iemand stemmen. Toch? Want je gaat dadelijk zien. Een aantal VAP'ers. Die zogenaamde ontevreden. Ja, ik was ontevreden in de VAP. Die zei toch, mama, nullen bij hem. Ja, je amadena, abo. Ja, mire ben tevreden na NDP. Amada abo. Ja, mire tevreden, amada NPS. De stem DNA lieden die zeggen. Is je van de jumper. Want ze denken nog steeds dat er ze aanhang hebben. Ze denken nog steeds dat mensen nog dom zijn. Ze denken van, ach, ex-minister, ex-DNA-lid. Je moet goed op ze letten. Laat ze komen vertellen wat ze in een jaar hebben. Laat ze komen vertellen hoeveel kaven ze hebben gekocht. Laat ze komen vertellen hoeveel tjoekoegeld ze hebben genomen. Je moet blijven volgen. Want de financiën weet ik ba. De financiën weet ik ba. Ga kijken hoeveel ministers die nauwelijks 2-3 jaar ministers zijn. Huizen van 3 ton en 4 ton euro bouwen. Je moet go take lening. Dan lenen is dat zogenaamde regering. Het is naar 2 miljoen of 3 miljoen. Je moet 7% betalen. Maar wanneer je na 20 jaar terug betaalt, dan weet je hoeveel je hebt betaald? 15 miljoen. 20, ga kijken. Dan heb je een paar toe moet boete rente. Ga kijken hoeveel je moet betalen. Maar ze hebben zogenaamd geholpen. Want die OMO-gelden, die rente van 60 en 80 en 90%, want jullie slapen nog. Dat is zijn money dat hij, de mij leno bakagi 7%. De mij bakuno fatu gewoon. De mij teka agu fatu, de mij teka kou fatu, dat de mij baka unu ina fatu. Dat de man tak, ja, ik heb jullie horeca klaargemaakt. Ze hebben jullie horeca klaargemaakt. Want je gaat 40 jaar lang betalen. En die 3 miljoen ga ik uitrekenen hoeveel 20 jaar wordt. Als je klaar bent met betalen. Je hoeft ching oppaying. Want ze hebben je geholpen. Ja, ze hebben me geholpen. Ja toch? Voordat je iets tekent, voorzichtig. Want trafin... jong. Nee, laat het. Ik ga daarvan een aparte programma maken. Ik ga echt een aparte programma daarvan maken. Want er zijn zoveel oplichters. En ik ga ook documenten plaatsen waar ik aangifte heb gedaan tegen een landmeter. Ja toch? Want die van die ene mevrouw komt nog. Van de week ga ik weer naar de politie. Want dit draait me. Dit draait me die aangifte mensen. Maar me go a wiki dis baga. Maar wat de demo begin pot want toe aangiftes aan me doen. Dat er niets wordt gedaan met die aangiftes. En de mensen lopen vrij voor oplichting. Van aantal mensen. En mi kisa bank. Mi proberen uit en mi kisa maar. En dat me doen aangifte. De mannen doen niks.
Om mijn man de waka dape de mij waka gewoon, de mij ligt de mij op een landmeter te zien. Maar pota document tamara alvast. Ayadis mino sar no waman. Ayadis mino sar no waman. Utan volg. Utan share mi video. O op YouTube. Utan share mi video. Want vanaf een wiki zij kom, ga ik korte filmpjes maken wat er eigenlijk gezegd wordt, wat niet klopt, wat ik zo ook ga fake news voor u brengen. Blijven jullie Sranan volgen. Eerste week februari gaan jullie al mijn kandidaten zien. Niet mijn Sranan kandidaten, want Sranan is niet van mij. Ik ben de voorzitter van de politieke partij. Jullie gaan alle kandidaten zien. Maar ik verwacht ook van jullie, want allemaal mi sabiera. Weet ik informatie. Jullie gaan alle kandidaten zien. En voor kandidaat me not dead down to earth en hij wakasi is zo. Ik ga app me. Want ik heb een aantal bijeentekensprekken mensen, ik mag jullie zeggen. Me hoor me in de wat met takanga ding. Mi takanga wang. Bunga ya. Eerste sani. Wak sa mo toe vraag. Dat pa mo fadong. Maar mo lukumi, ik ga mijn eigen belang kijken. Mijn zus moet een lantiroko krijgen. Mijn broer moet lantiroko krijgen. En mijn broer, die is aannemer. Dus jere no, ik kan kota paleis. Maar mijn brada moest kiesrokken. Ik pot het op papier agimi. Dit soort gasten krijgen wij. We krijgen een mevrouw. Ja, je weet, ik was van de politieke partij daar. En ik heb aanhanger. Ik heb zoveel mensen achter mij. En je weet, ik ga niet zomaar komen. Want je bent een picking partij. Je bent nog niet eens gegroeid. Je hebt niet eens bewezen. Maar je ziet toch de mensen hier. Je hebt ze toch gekend in een partij. Die wat wel hebben betekend. Je kent ze niet. Ja, ik ken ze. Ik dacht, oh, project dit. Project dit, project. Bent u vergeten? Ik dacht, bent u vergeten? Toen wij, dan praat ik meneer Patrick Kuisenhuis. Ik dacht, bent u vergeten? Dat ik samen met Patrick Kuisenhuis, Parafrison, met investeerders uit China, wilde zetten in het district Para. Ik dacht, u was er toch bij, mevrouw? Bent u vergeten dat we dat 600 arbeiders zouden nemen? Bent u vergeten dat er daar 9 bedrijven daar mochten gaan op die Frieson? Dat ik en meneer Patrick Kuisenhuis een deal hadden gemaakt en wij naar China moesten gaan. En wie heeft het getorpedeerd? Bent u vergeten? Bent u vergeten? En wie? Dat tore lekkie toch. En juist die grote belastingbetalers. Juist die grote belastingbetalers die moeten betalen. En die betalen niet. Ze hebben het gejenst. Want die Frieson, met het idee, want we zijn een CARI-compleet land. Maar deze gasten begrijpen niet dat al die lidlanden hier goedkoop producten zouden kunnen kopen. Maar men heeft het niet begrepen, want ze denken dat Patrick Kuisenhuis en meneer Namkusing een paar miljoenen dollars heeft gehad. En weet je waar ze nu gaan? En weet je waar ze nu gaan? Check. Check waar ze gaan. Want regeringen in Suriname, if you know pai chuku in Edoro, is money talks.
En zo zijn er zoveel investeerders weggegaan. Je gaat zien, van de kademan is de mona mitano of mitamoto of van de kademan. Dat is van de kademan. Yoshi van de gwe. En dan ga je nog een fake news geven. Zie je Reeberg project. Zo'n mooi project speciaal voor veeteelt melkteelt. Ga kijken wie dadelijk gaat krijgen voor 20 en 30 en 50 jaar. If you look at my mijn eigendom. Ga kijken welke ondernemers het is verdeeld. Ga kijken op Reeberg project wat er wordt gedaan. De regering snapt het, het ministerie LVV snapt het niet. Dadelijk gaan we onze eigen gewassen. Want men snapt niet waar men landbouw doet, dat je daar niet een project kan zetten, want je hebt afvalwater. Mensen gaan ziek worden. Mensen krijgen kanker, maar men weet het niet. Maar wanneer ik zeg aan mensen, eet geen sojasaus van zo'n merk, want het wordt van gebrande suiker gemaakt en ammoniak en dan gaat veel aginomoto en pitching erin, is geen sojabonen. Dat het is niet waar. Ik dacht, wat is niet waar? Ik zit toch erin. En we maken ketchup. We eten ketchup. Gezondheidszorg onderzoekt niet. En we worden allemaal ziek. Niervallen, nieren gaan weg. Dat soort dingen gebeuren. En we houden zich, we maken ons niet druk met onze jongeren. We maken ons niet druk met onze ouderen. Suiker, jumpo à la zee. Maar zeggen, oh, ze eten te veel suiker. Dat is ook niet waar. Ik eet toch elke dag een chocolade Mars. En ik ben suikerpatiënt. 35, 38 jaar lang. En je mag niet erover praten. Want het is een bedrijf die ook sponsort. Nu mijn pot fietsen doen, nu mijn pot aginomoto doen. En we denken we eten sojasaus. En als je het erover hebt. Alles is stil. Er mag geen onderzoek komen. Want mensen moeten doodgaan. En als men in Stuttgart erover praat. Oakira man. Want men in Stuttgart is gek. Men in Stuttgart is gestoord. Want die kleine voedseltechnologen, ze mogen niet praten. Want de kiresma toe. Ze hebben geen werk. Het is een mentaliteit. Het is een Surinaams mentaliteit. Want die kapitalisten moeten doorgaan. Want hun familie eet dat niet. Die bestelt sojasaus van Japan. Dat is waar, Jean. Ze zijn niet alleen daar hoor. Ze zijn ook vrienden van een aantal partijen. Jullie kunnen lezen dat deel van Jean Amiga M.A.M.G. Maar je mag niet erover praten. Hey. De waarheid is hard, hè. En daarvoor willen ze me doden toch. En als persoon moet ik zo voorzichtig zijn bij mensen. Park. Ja, die park. No Spaans wie Sranan komt. No Spaans wie Sranan komt. Daarom heb ik moeite door dat we Shiwa change. Dit is geen bluff van mensen die me kennen. Meneer bluffer. Ik ga niet schreeuwen dat ik de helft van VIP ga opzoeken. Kijk je eigenlijk hoe met dat. Want wanneer je met politieke partijen praat, dan vraag ik mezelf af met mijn dom gedachten. Laat me het zo zeggen. Zij praten over 18 ministeries.
Wij praten over 7, 8 ministeries. Zij praten over nog meer ambassades. Want familie en vrienden moeten geaccommodeerd worden. En daar breekt het gesprek met een aantal politieke partijen. Daarmee tegen het op. Met verkiezing kom. Una brief misa met tak alasani. Te praten over DR's en R1000 zetten. Je kan niet eens je RR en je DR goed scolen. Tak jere no, te juna RR, die sta je tak. Je kiesmoney doet dat hier. Want je bent in buurten die je moet uitleggen wat er daar gebeurt. Want als dat goede DR en een RR werk doet, heeft de minister en de mensen een lobbywerk. Wordt er geluisterd naar die RR's? Wordt er geluisterd naar die DR's? Al die geweldige hoorzittingen die jullie houden, is alleen maar chocolade en Mars. Jullie luisteren naar die mensen. Die mensen gaan naar vergaderen van Olihalla. Wat denk je want zeggen? Ik zie ja zo mi kom landbouwterrein. Ik kom met mijn programma. Ik maak moeite. Want ik voel het ook hoor. En niet alleen. Alleen kippenkwekers. Weet je hoeveel per dag moet hebben om voer te kopen? Als je geen 30.000, 32.000 SRD hebt per dag, dan moet je nog tanken. Alleen aan voer. Dat je nog vitamine eten per dag. En voor hoe kweki, aan een afvuur dat one day je tapu. Hey, tira een kiesignara, me wurak. Alla day, 365 day. Inji voer, inji watra, inji vitamine, in let op. Huh? En je moet keihard betalen. Daar is geen, dat je kan betalen dat over een week, of je krijgt rekening. In pai, vitamine, kuikens moet je cash kopen. En moet je nog een lening betalen. 28% per jaar. 32% per jaar. Dat is het. Dat is ondernemen. Een ondernemer slaapt niet, een boer slaapt niet. Want hij moet weten van, amam kies water, amam kies vitamine. Am spoit die witte flik dappen. Jongens, alles zo sani. Dan heb je een regering die dat niet support. Een regering die denkt van, elke dag moeten we mensen eten. Elke dag moeten we dit doen, dat doen. Maar de hele dag ben je niet keri. Goluku de begroting, alles is bijna niet keri. We kiru egi niet keer sma. Die bijvoorbeeld die want to kapitalist in die keri. Want zij moeten de macht hebben in die keri. En alle kleine boeren moeten doodgaan in die keri. Wat is jouw plan, regering? Is dit jouw redplan? En ik weet dat je niet meer binnen gaat komen. Mensen, if corruptie no bede, hai brada, sabop sayo. Usaba pogudati. If corruptie no bede, hai brada. Sapsa? Newara heeft begrepen dat Chan Nikeri wil scheiden van Suriname. Daarop lijkt het al, Baraja. Dat gevoel krijg ik ook. Kadama want aan Nikeri andere land maken. Kan je dat je toe morobi corruptelingen aan toe? Ik weet het niet hoor. Het kan waar zijn hoor, Chan. Het kan waar zijn. Onderfactureren is een dienst geworden. Dat is 100. Ronnie Brunswijk betaalt helemaal geen belasting, Newara. En zo'n aantal. Ik ben niet. Even kijken hoor. Ik ben niet bang om. Nee, waarom moet je bang zijn om te zeggen? Ze mogen me doden. Nee man. We leven in een democratische land.
Is waar hoor. Als je dat zegt, we zijn bezig en we zien niet, we zien alleen maar dat in het jaar 3000, in 3 jaren, hier nou, moet je wat je fake news tune zo. In dat 3 jaar, is dat om een NV op, is dat om een stichting op, minne tak over NV sang, wat man wat op een bedrijf. Minne tak over maar zeggen op een stichting, voor doen boontori. Is dat om een stichting aan een NV op? Voor. Mo pot ding. Met beloven met pot ding. Want het is veel tijd om te onderzoeken. Toch? Maar weet je hoeveel stichtingen en NV zijn geopend tijdens deze regering? Fake. Alleen maar katvangers NV. Alleen maar katvangers. Maar ja. Laat mij iedereen bedanken. Laat mij iedereen bedanken. Die mij shared. Die naar mij wil luisteren. En de mensen die mij ook uitschelden. Wil ik zeggen. Ja toch Newara. Roy Soeka van RTV koopt heel die keer op. Samen met Yogi. Bigi zoek bewijsje mera. Daar heb je goede informatie broeder. Zoek bewijzen van me. Laat me onderzoeken hoor broeder. Sean, ja, mijn appnummer staat op mijn Facebook. Voor de mensen die het kan vinden, het is 8603400. Hou rekening mensen. Hou rekening. Stuur geen documenten op mijn app. De man hack me. De man app mijn appnummer op een systeem. We pressie dat je naar Kopenhamenstraat. Dan we pressie naar Boma. En de man gooi in uw app. Allemaal app. Voorzichtig einde met sharen van informatie. Voor mij moet u geen documenten sturen. Ik zal je iets anders geven. En daarop bel me, video call me. Want dan mijn arki alle gesprek. Video call dan mijn arki ete. Dan moet hij het op zijn app me. Maar meneer Vrede, meneer Furu, meneer Roof. En mensen. Ja, ik kan heel veel over Roy Soeka praten hoor. We hebben heel veel documenten. Veel NV's. Maar niet hij alleen. Ook die ex-minister van LVV en Swagrivé also. Ook van de NDP geweest. Of is hij bij de VAP? Ik weet het niet. Want ze springen van de hak naar de tak. Toch zogenaamd zijn ze NDP. Dan zijn ze bij de VAP. Na, short man. Ham brei bij NDP wame. Maar ham toch een stap informatie aan debena. Ja toch? Meneer Chotkan. Van luchthavenbeheer. Moet het volk komen vertellen wat die 2 zullen hebben gekost. Hij moet documenten overleggen. Meneer Chotkan. Want je moet me zeggen dat die slurf heeft gekost miljoenen. Want ik kan die slurf zelfs goedkoper leveren. Dat weet jij ook meneer Chotkan. Het is een buitenlands bedrijf die benaderd heeft. Heel goedkoop. Dus in een konang bedrag naar tapo. Meneer Chotkan. Ik zeg dat wist wat mijn mati, wist wat familie, om de eerlijk. Want ik ga ook met jou dingen naar buiten komen als je niet oppast. Want jullie allemaal willen op de lijst komen, hè? Komen jullie op de lijst. Ik ga jullie allemaal een les leren. Want jullie denken mij zogenaamd voor de gek te houden met alles soort rommel van jullie. Dat je wat moet tegen, op de mijn mati. Ja, mina ja volk, mina ja Sranan. Je denkt dat mina wat man. Mensen, ik was één ding verzoeken. Heel voorzichtig zijn. En ik zeg het niet zomaar. Voorzichtig was strati, luku social media. Te wiki to 3 romanting, luku zei safosi. Want er zijn mensen die dingen gaan weten en die snel op Facebook zetten. Als ik het weet, mi pot alarm, dan om de alert. Neem het als fake news. Maar laten we voorzichtig zijn. En ik zou willen zeggen, voorzichtig. Voorzichtig. En regering, weet wat je doet. Je weet waarover ik het heb. Je weet waarover ik het heb.
Mensen, nog bedankt. Ik zou zeggen, nog een prettige avond. Het is al avond, ja. 8 uur. En ik wil nog iedereen bedanken. Voor mijn YouTube-volgers wil ik zeggen, blijf sharen. Duimpje. Als ik iets fout heb gezegd, I'm sorry. De mensen die me verbeteren in mijn Nederlands. Want hou rekening, ik praat 6 talen per dag. Soms 5 talen per dag. Dus ik kan me gewoon chief houden. Sorry daarvoor ook. En die mensen van die verbeteren, een duimpje. Many thanks. Ciao, ciao. Bekisi altijd yang, mi kondre mang ay Sranan mang ukosita Holland. Veroko ya neroko, bekisi altijd yang, if na Sranan ubonde. Ay bada na langa ubonke, na Sranan ubonde. Ay brada da saibel du drape. लगाए कोई तरकारी कोई काटे दिन भर धान सर मक्का को मोवैन हमारे निकरियान लगाए कोई तरकारी कोई काटे दिन भर धान मालांटी सब खाए हे भाई हम काहे कमाए दे बीगी मांग खाए हे भाई हम काहे कमाए Yampanesi, Hinustani Blakamang, Alamala Sabi, Pondre Nasranang, Shnesi Yampanesi, Hinustani Blakamang, Alamala Sabi, Pondre Nasranang, Maroko Anode, Aiba Usabi Pusaide, Maroko Anode, E Bhai Usabi Pusaide. जैसे सोना एक मोपो एटा ग्रो मुंगो पारानाम और नांगा बिलिंटन बॉक्सिट जैसे सोना एक मोपो एटा ग्रो मामोनी पे आगे आई बा उवे वे ना द्रापे मामोनी पे आगे